Ik ben Dirkje de Haan. Ik ben bijna in Twente en nu ben ik in Warten. Nu ben ik een importvriezinne. Ik wil graag Fries leren omdat ik er graag bij wil. Ik wil graag met de mensen praten kunnen. Ik vind het leuk om Fries te leren. De motivatie om op Friese les te gaan is echt dat ik net de volle fout maken wil. De Friese taal betekent van mij dat het een beetje thuiskomen is. Het is net niet memmeland, maar zo viel het wel een beetje. Ik ga een Friese namen, ik ga een Friese hoen. Dus mijn kwam van Friesland en is bijna in Balzert. En nou viel het dat ik een beetje thuis kom. Dus mensen, de tip die ik hiermee aan wil is praat Fries in mij. Praat Fries in de mensen die het leren willen. En van de mensen die het leren willen is het goed om op Friese les te gaan.